wil niet zeggen dat we een probleem hebben, maar ik denk dat we een probleem hebben. Yo, what up mensen, en welkom bij de Magi Survival nummer 60. 60. Ja, 60. We voelen echt gewoon onze oude mensen. Welkom bij aflevering 60. Zijn jullie allemaal bejaard? We zijn een beetje bejaard. Minecraft is ook bejaard, want het bestaat... welke dag is het? Het is 15 als jullie dit kijken. De 17e bestaat Minecraft 10 jaar. Gefeliciteerd Minecraft. Dat is redelijk lang. En omdat ze zo lang bestaan, hebben ze weer de mogelijkheid gegeven om de Minecraft te spelen die 10 jaar geleden uitkwam. En dat heb ik ook zeker gedaan. Ik heb een paar van jullie uitgenodigd om te spelen. Die video kan je op mijn kanaal vinden, mocht je dat leuk vinden om te zien. Want het ziet er aardig anders uit dan dat het er vandaag uitziet. Ik ben wel heel benieuwd wat jullie ervan vinden. Dus check die zeker even naar deze video. Nou, dan moet jij zeker even de video checken, schatje. Ja, dat ga ik doen. En nu ga ik even een stukje fruit eten en kijken waar ik uitkom. Oh, jee. Ah, dat viel mee. Hier, is dat toch goed? Waar ben ik? Waar ben je? Achter. Ik ben hier. Woehoe! I can fly! Oh, pok. Oh, sloop je de boel? Nee. Het lijkt net alsof er een cijfer staat in de weed. Moet je maar eens kijken. Als je omhoog gaat. Dus een B en een 3. Oh, je kan natuurlijk leven. Oh ja. Zie je dat? Is het een teken? Is het een teken? B3. Wat kan het betekenen? Nee, ik denk geen... denken altijd aan... een landkaart en zo heeft toch ook altijd bij topografie dat je het indeelt in vakjes. Dan heb je ook altijd B3 en ja. Dat zou wel ziek zijn als het echt iets betekent. Dit is toevallig gemaakt, denk ik. Ik denk ook dat het toeval is. Maar wat geen toeval is, is dat wij vorige aflevering 2... Ja, dames en heren, 2 spreuken of briefjes hebben verzameld. Losophie en Inspiri. 2 hebben we er nu in totaal. En wij hoorden van Hotis, de handelaar in het dorp daarachter, dat wij ze alle 4 moesten halen. En dan kan hij ze maken. En dan kan hij ze inderdaad maken tot 1 spreuk. Ja. En daarvoor gaan we vandaag even grinden. Maar we gaan ook een tierlist maken. Weet je wat het is? Een tierlist is altijd een soort van... Oh! Oh, nou, dankjewel. Lekker hoor. Wat is dat nou? Wat was dat? Water? Ja, dat was gewoon water. Nou, lekker. Nou, dankjewel. Goeie service. Beetje zoutig. Ik neem ook een beetje. Ja, neem jij ook lekker een beetje. Ja, een tierlist is eigenlijk een lijst die je van beste naar slechtste zet. Dus je hebt gewoon een aantal onderwerpen en die zet je van beste tot slechtste. En wij gaan vandaag een tierlist maken, omdat het zo populair is, over de Magie Survival en de karakters in de Magie Survival. Dus we gaan ze langschikken. Over... Wat zeg je? Niet over eten? Niet over eten vandaag. Misschien een andere dag. Maar nu gaan we kijken wie de krachtigste magiërs zijn in de Magie Survival. Oeh, dat is moeilijk. Dat is zeker een moeilijke taak. Wij bepalen dat, maar ik ben ook heel erg benieuwd naar wat de kijkers ervan denken. Want het is natuurlijk wel een beetje een inschatting. Je weet het niet zeker natuurlijk. Nee, we kunnen het niet testen of zo. Nee, want neem ze iemand als Hotis. Ja, we hebben niet heel veel van zijn krachten gezien. Maar hij lijkt ergens wel een beetje ook een krachtige magier te zijn. Ja, hij verbloemt het wel een beetje. Maar ik denk inderdaad ook wel dat hij een... Een hele sterke tovenaar. Dat denk ik ook. En ik denk dat jij alvast aan het vissen bent voor de pufferfish, toch? Want we hadden 16 pufferfish nodig. Ik heb er 15 5. Volgens mij. Oh, 15? Oh ja, dat kan wel, ja. Ik heb er 6. Oké, we hebben nog 4 pufferfish nodig. En dan kunnen we dus nog een spreuk kopen. Of een briefje. Dus dat doen we ondertussen lekker eventjes. Ja, dat is goed, want het duurt wel even. Want puffers krijg je niet heel... Ja, ik krijg ze op zich redelijk met deze hengel. Ja, maar misschien met een normale... is het ook juist dat jij betere dingen krijgt. Hier, dat bedoel ik. Ik krijg de pufferfish. Echt? Jij hebt natuurlijk een hele goede hengel, dus krijg je hele goede dingen. En de pufferfish is niet per se een goed ding. Maar ik heb hier ook nog een andere hengel. Ja, ik heb altijd 2 hengels. Ja, nee, uiteraard. Je bent een voorbereid visser. Precies. Zullen we dan een paar vraagjes tegelijkertijd doen? Ja, doen we ondertussen lekker een vraagje en dan gaan we straks door naar de tierlist.
Want ik heb nog heel veel vragen die jullie hebben gesteld in de comments. Eens eventjes kijken. Zanna, die vraagt, wat staat er boven aan jullie bucketlist? Ik ben benieuwd. Oh, zadel. Nee, dat staat er niet bovenaan, maar dat is wel wat ik net heb gekregen. Oh, dat is wel een goeie. Zeker. Nou, misschien paardrijden. Dat lijkt me nog wel heel leuk om een keer te doen. Ja, staat het op je bucket? Hey, ik krijg ook een zadel. Nou, nah, dit is toch een teken, dames en heren. Verdorie. Nou, waar zijn die paarden? Daar staat een paard in de gang. Is dat zo? Oh, nee. Ik dacht iets anders. Ik dacht dat het paard in de gang stond. Oh, nee, dat was Boomy. Oh, dat is Boomy. Ja, die is wel groot, hoor. Nah, nog een zadel. Dit is toch niet normaal? Gewoon even had verlaten twee zadels. Nou ja zeg, we moeten gewoon een zadelbedrijf beginnen. Maar daar wil ik je niet mee opzadelen hoor. Maar paard... Oh jongens, leuk dat jullie er weer zijn. Leuk dat jullie weer kijken. Ik hoop dat jullie het net zo gezellig vinden als wij. Maar even serieus, liefie. Je zit altijd maar grapjes te maken. En even serieus. Ja. Wat staat bovenaan jouw bucketlist? Nou, ik denk toch wel dat we hebben het de vorige aflevering ook over gehad, maar sushi eten in Japan. Oeh, ja. Ja, dat staat is een toch wel een beetje. En ook wat me heel erg leuk lijkt is, ik heb heel lang de serie Sex and the City gevolgd. Ja. En het lijkt mij heel leuk om de plekken te bekijken in Manhattan, in Amerika en daar langs te gaan. Dat lijkt me echt heel erg leuk. Om die gebouwen te zien, appartementen te zien en om door dezelfde straten te lopen waar het zich heeft afgespeeld. Want ik vond het echt super leuk altijd. Dat was vroeger echt mijn lievelingsserie. Mm-hmm. En dat lijkt me ook echt heel cool. Om daar een soort van tour te doen of zo. En al die cafeetjes op te zoeken en te zien waar het is opgenomen. Want je hebt dus ook echt zo'n bus die daar rondrijdt, die je dan naar alle steden brengt. Oh ja, naar alle locaties. Ja, ja, precies. Dat lijkt me klinkt inderdaad wel leuk. Ja. Volgens mij is dat heel tof. Hé, hey, ik heb er één. Oh, je hebt er één. Lekker, dan hebben we nog twee nodig. Oké. Zo, pak ook één bij. Heb je nog een vraag? Ja, zeker. Ik heb er heel... Oh, nog één! Dan moeten we nog eentje. Eens even kijken. Wat voor werk zouden jullie doen als jullie geen YouTuber konden worden? Vraagt Eenhoorn Emily. Eenhoorn Emily. Ik zou... wat zou ik doen? Ik weet het niet. Ik denk dat ik wel gewoon een bedrijfje voor mezelf zou hebben. Dat ik misschien dingetjes zou verkopen of zo. Al vind ik het ook heel leuk om events te doen. Dus ook wat we met de bios doen. Dat zou ik ook heel leuk vinden. Om, hoe heet dat? Om voor anderen te doen. Ja, om gewoon events te organiseren. Ik denk dat ik dat wel heel erg leuk zou vinden. En jij? Ik zou denk ik ook wel iets voor mezelf doen. Ik denk ook dat mij lijkt het heel erg leuk om een webshopje te hebben. Om bijvoorbeeld in kleding of sieraden. Mm-hmm. En je nog pufferfish? Ja, ik zag dat er iets anders uitkwam bij jou. Echt? Ja, ik zag geen pufferfish volgens mij. Maar dat maakt niet uit. We hebben er nu 15. Lekker. En dat was snel. Dat ging zeker snel. En dan gaan we nu nog eventjes... de wheat. We moeten nog die hooi balen. Oh ja. Oeh, dat lijkt me wel lastig. Ja, dat is wel balen. Even denken. We kunnen overal grap over maken, deze survival. Oh, maar we hebben er hier ook wel wat. Ja, maar dat is het eten van die arme diertjes. Daar kunnen we toch niet aan gaan zitten. Niet maken. Nee, dat is gelukkig hebben we magie en kunnen we heel makkelijk... Boom! Kropstro. Het een beetje laten groeien hier, al. Met kropstro. Oh, wat ben ik blij dat we magie survival doen en niet een normale. Echt. Ja, dit is zoveel fijner. Zeker. Hupsakee, kijk, dan gaan we lekker maaien. En, we moeten natuurlijk alles weer planten. Ik dacht eventjes van, we kunnen weer meteen kropstro doen, maar we moeten nog even wachten. Zo. Lekker. Alleen hier zijn er een paar weg. Heb jij misschien een ho? No. Nog geen ho? No. No, no. No, no. No, ik zal even ho, wat pakken, ho. Want dat scheelt toch een beetje. Dat scheelt zeker. Ik bedoel, het zijn die kleine stukjes die het draaglijker maken allemaal. Ja. Heb je nog een leuke vraag van de kijkers? Ja, zeker.
Ja, ik zat te denken wat ik ook nog meer zou doen. Maar ik heb natuurlijk altijd social media gedaan voor bedrijven. En dat vond ik ook heel leuk om te doen. Dus misschien dat ik dat ook nog wel zou doen. Even kijken, de volgende vraag is van Caitlin. En dit is een vraag die heel veel gesteld is. Oh jee. Hoe lang zijn jullie al samen? Oeh. In Minecraft of in het echte leven? Ik denk in het echte leven. Oh. Nou, dat is alweer 5 jaar. Ja. Dat is de helft van de leeftijd van Minecraft. Toch? Dat is waar, ja. Want we speelden allebei Minecraft voordat we elkaar kenden ook. Ja, klopt. En jij speelde dat toen wel op de Xbox, als ik het goed zeg. En ik heb het wel Ik nam het toen wel ook op. Net zoals jij. Ja, jij was toen gewoon al een YouTuber. Toch? Kijk, ik moet eventjes de spullen wegzetten. Ik heb hier een chest. Kunnen we hier even de... Hoe heet dat? De weed in doen. Oh. Nee, ja, dus 5 jaar. En 2 maanden volgens mij. Ja, we kregen verkering op. 9 maart. Ja. Dat ik dit weet, dames en heren. Applausje voor jezelf. Heel goed. Ja, 9 maart. Al kenden we elkaar wel een stukje langer, maar toen was het officieel. Toen was het officieel. Insta-officieel, zoals we tegenwoordig zouden zeggen. Hadden we toen al Instagram, of niet? Ik had toen een andere Instagram. Ah, ik denk ik nog niet. Jawel, jij ook al. Want ik weet nog heel goed dat jij je examens had. Heb je stiekem mijn foto's zitten kijken? Nee, niet stiekem. Oh, je hebt stiekem mijn foto's zitten kijken. Was je zo verliefd. Oh. Nou, doen we nog 1 vraagje? Want ik denk dat we bijna wel genoeg weed hebben. Ik weet echt niet hoeveel we eigenlijk nodig hebben. Want het is echt onwijs veel. Eens even kijken. Kiara vraagt, heb je ooit wel eens gebroken en zo ja, welke? Oh, iets van je lichaam. Ik denk het wel. Nee, ik eigenlijk nog nooit. Nee. Nee. Ik denk dat we een van de weinigen zijn. Ik heb wel ooit een keer heel erg gekneusd. Toen werkte ik nog bij een supermarkt. En toen moest zeg maar de vrachtwagen, die komt dan altijd langs om producten langs te brengen. En ik was dan de jongen die onder andere de karren uit die vrachtwagen haalde. En die zijn dus echt heel vol gestapeld en super zwaar. Dus je kan ze ook alleen rollen, je kan ze niet optillen, want zo zwaar zijn ze. Ja. Yeah. En toen viel een van die karren, die viel gewoon op mijn grote teen. Auw. Dus die werd helemaal zwart en ik heb gewoon... Oeh. Het was zo pijnlijk, maar ik heb wel gewoon... doorgewerkt. Jeetje, maar dat je dan niet van die speciale bouwvakkersschoenen aan moet, weet je wel? Met zo'n metalen... Wat zei je? Ja, dat zou inderdaad wel wat verantwoordelijker zijn. Ja, die heb je toch met zo'n speciale neus, dat als er iets opvalt inderdaad, dat je dan niet... Dat je dan niet had wat ik had, ja, zeker. Ja, dus dat was denk ik het heftigste. Ik heb dat ook een keer gehad met een... Ik heb ook nooit echt iets gekneusd, denk ik. Mm-hmm. Ja, ik ben wel eens van een paard gevallen en dan heb je een beetje pijn en dat... Maar dat was nooit echt heel spannend of zo. Ja. Maar ik heb wat jij zei... Ik had een keer dat er een energy blikje op mijn teen viel. Een frisdrankblikje. Van heel hoog. En toen had ik ook dat mijn nagel helemaal zwart werd. Dat was ook heel raar. Dat klinkt inderdaad niet heel erg lekker. Want zo'n blikje kan nog best wel hard zijn als hij van hoog valt. Zo, ik had bijna het idee dat ik flauw viel. Want hij zat dat ook zeker vol, of niet? Ja. En het klinkt heel suf, maar het deed zoveel pijn. Ja, nou stel je dan voor dat een car van 300 kilo erop dondert. Kan ik me echt niet voorstellen. Nee, dat was inderdaad... Het was ook echt niet fijn, moet ik eerlijk zeggen. Nee. Oké, dat was hem, hè? Is het 1, 2, 3, 4, 5? We hebben nu 5 stacks. Is dat genoeg? Ik denk dat we nog meer nodig hebben. We hebben nog meer? Weet je wat? Maak jij ondertussen... ga je verder? En dan ga ik ze even maken naar... hay bales. Oké. Okay. Zo. We kunnen precies zien... Oh, nee! Wat is er? Ik heb uit automatisme heb ik broden gemaakt. Oh, nee. Dat meen je niet. No,
al kennen. We hebben in ieder geval wat brood. Oh, lekker. Ik zou nog even doorgaan met farmen. Hoeveel heb je er gemaakt? 21, gewoon één stack. Oh. Sorry. Is niet erg. Het is zo'n automatisme. Maar ik vind broden wel echt een van de chillste items in Minecraft. Maar ze zijn niet heel goed, toch? Want je honger stilt er maar heel kort door, zeg maar. Dat is waar, maar het is zo makkelijk om te maken. Ja, dat wel. En het is natuurlijk wel echt het begin. Ja, dat is waar. We hebben 28 hooibalen. Hoeveel moesten ze? 45? Ik weet niet meer hoeveel. Of zitten er nou gewoon veel te veel te maken? Ik dacht... Of 25? Ik denk 45. Ja, nou, we kunnen er altijd... Kijk, dan nemen we gewoon 45 mee. Als het 25 zijn, dan maken we nog meer broden! Hey. Brood voor deze. Ik bedoel, een lekker broodje is wel fijn, hoor. De laatste vraag voor de Hall of Fame. Want die moeten we ook doen vandaag. Oh, tuurlijk, ja. Wat voor een spreuk zouden jullie nu willen hebben in de serie? Ik wil heel lang op de Hall of Fame. Mijn naam is Bram, zegt Bram DVA. Oeh. Nou, ik zou wel de spreuk der wijsheid willen hebben. Die we hopelijk... Ja, ik ook. Ik ben heel benieuwd, want die moeten we natuurlijk ook voor Hotis maken. Ja, nou ja, die gaat hij voor ons maken. Ja, precies. En ik ben wel heel benieuwd als Hotis ook zegt, want het is een van de krachtigste spreuken die er is. En... Moeten we wel gaan ontdekken wat het dan is. Ja, precies. Dan ben ik wel heel benieuwd wat die spreuk dan doet dat het zo krachtig maakt. Want kennis klinkt wel... Ja, het klinkt gewoon een beetje saai. Zo, nou ja, je weet iets. Maar wat weet je dan? Op het moment dat je die spreuk doet, wat gebeurt er dan? Weet je opeens alle antwoorden op een toets of zo? Zoiets. Dat zou wel chill zijn. Dus ik denk dat. Maar zullen wij Bram dan even op de Hall of Fame zetten? Laten we dat doen. Laten wij dat doen. Dan ga jij kan dan nog eventjes dit doorfarmen. Ja. Dan ga ik naar beneden om even een sign te pakken. En dan kunnen we daarna, ben ik wel heel erg benieuwd om even die tierlist te doen. Ja. Aangezien dat zo'n hype is dat iedereen dat doet, dacht ik van, nou, dan moeten we dat ook wel hier gewoon in de survival doen. En ja, het is natuurlijk... Ik hoop dat we het een beetje kunnen, want het is nog best lastig. Het is zeker lastig. Absoluut. Zo, we hebben ook nog 8 haybales erbij. Die ga ik dan ook even hier weer inleggen. Niet hier, maar hier. 36 hebben we nu. Nou, dat is redelijk wat, toch? Ja, dat moet wel. Ik denk dat het nu wel lukt met dit erbij. Moeten we nog meer? Nou ja, je kan alvast eventjes wat klaarzetten. Ja. Ik pak ondertussen even Levio en dan ga ik omhoog. En dan zetten wij... Bram was het, toch? Ja, Bram. Right, zetten wij Bram er eventjes op. Hupsakee, Bram. Jij staat op de Hall of Fame. Gefeliciteerd. Dankzij het commenten. En natuurlijk ook nog even een grote shout-out naar de lieve mensen van de Bell Squad. En misschien is het ook wel weer leuk om weer zo'n like-challenge te doen. Wat denk jij? Oeh. Dat is altijd tof. Wat is een goede like-challenge voor vandaag? Heb jij wat weed voor mij? Ja, zeker. Even denken. Want we hebben neus gehad. We hebben achterkant vinger gehad uit mijn hoofd. Achterkant vinger? Knokkel, bedoel je? Knokkel, ja. Hebben we die niet gehad? Dat weet ik niet. Nou, ik weet ook niet of dat werkt, eerlijk gezegd, op je mobiel. Jawel, toch? Ja, je achterkant? Nou ja, bij deze, jongens. Kijk even of het werkt. De achterkant dus, de knokkel, de achterkant van je vinger. Als je die gebruikt, of het dan werkt, dan doe dan even dat duimpje omhoog, jongens. En dan gaan wij even. Ik ga het proberen. Ja, dat vind ik een hele goeie. Kijk of het werkt. Moet je niet verklappen, hè? Ik ben wel benieuwd. Iedereen moet erachter komen of het werkt. Ja. Zo, nou, we hebben 48 haybills. Nou, dan moet dat lijkt me wel eventjes voldoende. Ja, toch? Dan neem ik die mee. En dan gaan wij even naar deze kant. Want aan deze kant, ja, dames en heren, hebben wij de bekende tierlist. En normaal zie je altijd op een website. Iedereen maakt hem op een bepaalde website. Maar ik dacht, ik doe hem juist gewoon in de survival. Ja. Yeah. Toch? Dat is veel leuker. Cool. Zullen we dan ook met eten doen? Nou, wie weet doen we dat inderdaad nog een keertje. Voor deze keer gaan we dus kijken naar de personages in de magie survival. Hoe sterk zij zijn. En we gaan ze dus indelen op
dat ze dirt sterk zijn. Dus eigenlijk helemaal niet sterk. Zijn ze groen? Dus dat is, nou, ja, ze kunnen wel wat. Mm-hmm. Is dat oranje? Is van, oké, die persoon die kan best wel wat dingen doen. Die is wel sterk, ja. Ja, is dat rood? Dat je denkt van, wauw, oké, deze gast is best wel ziek. Mm-hmm. Of is het diamond? Denk je, nou, dit is echt, what? De sterkste magie. Wow, gezondheid. Zo, kunnen ze niezen, magische niezen doen. Dan ben je wel echt een diamond. Je komt er allemaal paars uit? Ja, paars en groen. Alle kleuren van de regenboog. Lekker. Dus dat gaan wij doen. En wij hebben 10 namen die wij hier hebben staan. Die heb ik hier in een document staan. En dan mag jij een getal tussen de 1 en de 10 noemen. 8. Jij zegt 8. Dan kijken wij bij nummer 8. Een lievelingsgetal. Wie zal dat zijn? Dat is... Mori. Oh, waar jee. Staat Mori? Nou, Mori is geen diamond. Nee, is ze geen diamond? Wat is Mori wel? Jeetje. Nou ja, Mori die maakt zoveel foutjes dat ik bang ben. Nee, zou je er op dirt zetten? Nee, toch? Want Mori heeft... Ze kan wel veel. Ja, daarom. Ze heeft ons... Dat wel. Voordat we de eerste les hadden, had Mori ons daarboven op die boomtoppen geteleporteerd. Dat weet je is dat waar. Toch? Ja. Maar dat was niet helemaal de bedoeling. Nee, maar ja, ze deed het wel. Dat is... Oké, dus een beetje ongecontroleerd. Zeggen we dan groen? Ja, dat denk ik wel. Maar geen dirt. Nee, geen dirt. Geen dirt. Nee, de dirt is echt als je echt niets kan. Potato. Oké, we hebben Mori daar staan. Nou, noem nog maar een getal. 8 mag niet meer. 9. Oh, dat is een interessante. Dat zijn de professors. Oh. Dus dan moet je denken aan professor Krops, Lucht. Wie hebben we nog meer? Hart. Hartman. Mm-hmm. Waar staan die? De professors. Nou ja, de professors die kunnen natuurlijk hun eigen vak heel goed. Maar zijn verder niet heel uitgebreid. Nee, niet dat we hebben gezien, nee. Nee, dus ik denk... Ja, wat vind jij? Ik twijfel tussen groen en oranje, jij? Nou, ik denk als we kijken dat Mori op groen staat... Ik bedoel, zij hebben Mori en ons die dingen geleerd. Dus ik denk dat zij wel op oranje staan, toch? Ja, dat is waar. Maar Mori kan heel veel verschillende dingen. En de professoren kunnen alleen maar hun eigen vak heel goed. Nou, dat is niet helemaal waar. Want op een gegeven moment hadden we dat we in de les waren voor... Wat was dat? Levio? Ja. Die professor Lucht. Die teleport die schaduwen. Ons ook, ja, en die teleporten ons ook allemaal naar dit kampje, weet je nog? Dat is... Oh ja, ja, nee, dan moeten ze zeker... Misschien dan wel... Ja, moeten ze dan niet rood? Nou, ik denk oranje. Ik denk dat ze gewoon een beetje goede kennis hebben en algemene dingen kunnen doen. Okay. Dus ik zet daar de professors... Even kijken. Oh. Professors. Nou, toppie. Even kijken. Wij gaan naar een ander nummer. Welk nummer? 8 en 9 hebben we gehad. Ja. Nummer 1. Nummer 1. Oeh, dan kies je er ook wel echt eentje hoor. Oh jee. Dat is namelijk... De paarse magie. Oh, dat is Diamond. Geen twijfel mogelijk. Staat hij op Diamond? Zo sterk. Ja, hij maakt zoveel voor ons. En hij kan zoveel. Dat is sowieso Diamond, toch? Ja, ik denk het wel. Ik denk dat de paarse magier echt gewoon ontzettend krachtig is. Ja, hij is een van de sterkste magiers die er is. Ja, dat is waar. Nou, dan zetten we die op Diamond. Hupsakee. Dat is de eerste Diamond. Paarse magier. Zo. Op Diamond. Yes. Nou, noem maar even een getal. 4. 4. 1, 2, 3, 4. Oh, hier hadden we het net over. Dit is Hotis. Oh. De handelaar. Wat denk je? Voel je... Ik snap hem niet zo goed. Nee, ik denk dat we ook een beetje op ons gevoel moeten afgaan. Ja, want hij vertelde dat hij die time magier is. Hij uit een andere tijd kwam. Ja, maar ik begrijp dat niet helemaal. Dus ik vind dat heel moeilijk. Maar ik denk dat hij eigenlijk misschien wel rood is. Ja, want hij zei ook van alleen een van de krachtigste magiers
kunnen... Kan die spreuk. Ja, precies. Kunnen die spreuk maken. En hij zei zo, nou, breng hem maar naar mij. Ja. Dus het klinkt wel alsof die best sterk is. Ja, dat denk ik ook. Nou, dan zetten we hem op rood. Hotis. Zo. Oké. Noem maar een getal. 5. 5. Maisha. Oh. Waar staat Maisha in deze tierlist? Is er ook nog iets als... Onder dirt, ondergrond. Ja. Hier? Zit Maisha hier? Hallo? Kijk maar. Nee, ja, waar denk je? Nou, ik weet nog wel. Ja, als ik mijn toverstok niet heb, dan kan ik niks. Ja, dat is waar, ja. Dat maakt me natuurlijk wel heel kwetsbaar. Kwetsbaar? Ja, heel kwetsbaar. Maar het is natuurlijk... Het is niet alleen je toverstok die je kracht maakt. Ik bedoel... je moet ook kijken naar hoe we eerder natuurlijk dingen gered hebben. Dat was niet altijd met magie. Dat was soms ook met vechten of met slim denken of teamwork. Ja. Dat zijn ook allemaal dingen die meespelen natuurlijk. Ja, zijn we met Mori? Want we zijn natuurlijk nog wel leerlingen. We kunnen nog niet alles. Nee, maar aan de andere kant, Mori die zat hier te chillen terwijl wij de hele school gered hebben. Weet je dat nog? Ja, dat is waar. Dus... Ik denk dat... Maar zijn we even hoog als de professoren? Nou ja, misschien wel. Misschien niet op magiegebied. Maar verder wel. Ja, dat is waar. Maar zijn we voor de rest wel sterk? Zullen we dat gewoon zeggen voor ons? Of tenminste, voor jou? Want jij bent... Heb jij daar ook eentje of niet? Dat weet ik niet. Geen idee. Zo, noem maar eens een getal. Nou, nummer 6 dan. Dat ben ik! Nou, wat een toeval. Jeetje, jongens. Nou, dan weten we wel waar die moet, hè? Ja, natuurlijk. Hè? Hé, dat is mijn sign! Potverdrie. Oké, ik zet me wel naast jou neer. Nou ja, nee, ben jij niet sterker? Jij bent wel beter in vechten. In... Ja... In goed eruit zien. Oh. In grapjes. Ja. Ja, had je mijn zadelgrapje meegekregen? Ja, dat was een goed grapje. Nee, ik vind ook wel dat ik naast jou sta. Ik denk dat wij juist het teamwork, dat ons goed maakt. Oké. Is dat een mooi antwoord? Ja. Ja, toppie. Nou, dan heb jij nog over aan getallen. 2, 3... 7 ook volgens mij, toch? Ja. En 10. 10. Nou, 10. 10. 10 is de receptioniste. Oh. Die kennen we helemaal niet zo goed. Nee, daar hebben we eigenlijk nooit echt iets van gezien. Behalve dat ze heel goed mensen tegen kan houden bij de deur. Maar ze heeft nog nooit magie laten zien. Is dat zo? Nee, toch? Inderdaad. Nee, ja, ik zit ook te denken. Ik kan me niet herinneren dat ze dat heeft gedaan, nee. Ik ben bang dat zij dirt is. Nee, echt? Oh. Ja, het is een tierlist van magiërs, toch? Ja, van krachtigheid. Ja, we hebben niets krachtigs van haar gezien. Dat nou is ja, waar. Ze is wel krachtig bij de deur. Ik bedoel, ze laat je gewoon niet binnen. En we hebben niet gezien wat er gebeurt, wat ze doet als je wel naar binnen gaat. Nee, maar op een gegeven moment hadden ze natuurlijk een lichtbeschermer daar neergezet. Ik bedoel, als zij het zelf aankon, dan was hij niet nodig geweest. Nee, helaas. Oh, receptioniste. Wat sneu, de eerste dirt. Nou, we hebben nog 2, 3 en 7 over. Nou, laten we 7 doen. 7 is... Chip! Oh! Waar staat Chip? Oh, Chip is ook dirt. Is Chip dirt? Ja. Nou ja, ik moet eerlijk zeggen, de receptie... Of, Jeb, die heeft ons wel gered in de grote bioscoopaflevering. Dat is waar, hij kwam ons halen. Ja, maar hij is ook wel weer een beetje dom. Maar hij heeft geen magie gebruikt. Nee, niet dat we weten. Nee. Nou, oké, Jeb. Hey, Maisha die wil het, hè. Ik vind jou echt diamanteren, hoor, Jeb. Zullen Jeb gewoon weer diamond doen? Nou, dan hebben we nog 2 en 3 over. 2 is Aesius. Waar staat Aesius op deze lijst? Beschermer van het licht. Oplichter. Wat vind jij? nou ja, hij is wel een beschermer van het licht. Ik moet zeggen,
de dingen die hij doet, denk ik wel soms van, oké, ook hoe die ons teleporteerde en hoe die dat die hele gevangenis toen had gebouwd, weet je nog? Toen we in die grot zaten. Ja, dat zijn toch vind wel dingen dat diamond? Ik denk ze van, wat zeg je? Vind je hem diamond? Nee, dat denk ik niet. Anders was hij ook wel tegen de paarse magier ingegaan, toch? Ik bedoel, ja, die kon hem makkelijk verbannen. Ik denk misschien rood of oranje? Ja, ik denk wel rood. Denk je rood? Denk je dat hij zo sterk is? Ja, als je kijkt naar hoe die toch... Ja, nee, ik denk het wel. Ja, ook vooral klopt. Omdat hij natuurlijk... Hij werd ingezet om de school te beschermen, Cosmora. Ja. En ik denk niet dat dat kan met een oranje magier. Ik denk wel dat de paarse magier de juiste... Goed iemand vraagt. Ja, dat denk ik wel. Oké, dan heb je nog één cijfertje over die je mag benoemen. 3, toch? Volgens mij wel, ja. Op nummer 3 staat... De broer van de paarse magier. Oeh! Ja, nou, want die hebben wij in de bioscoop aflevering gezien. Dat is ook een diamond, ben ik bang. Heb je gezien hoe die school omhoog zoog in dat zwarte gat? In het zwarte gat, ja. Dat en was echt wel heel heftig. Ook gewoon een bloedverwant, dus hij is even sterk als de paarse magie. Maar als wij hem op diamond zetten... En we weten dat hij hier rondspookt. Ik bedoel, daarom willen wij ook de spreuk der wijsheid... om meer te leren over hem over en de relatie tussen hun tweeën. Ja. Maar als hij een diamanteer is... dan hebben wij echt wel... een probleem. Ik wil niet zeggen dat we een probleem hebben... maar ik denk dat we een probleem hebben. Oh, jongens. Oké, nou ja, we weten zijn naam niet... Dus ik zet broer paarse magier ook op diamond. Jongens, dit is spannend. Wij gaan de volgende aflevering, denk ik, naar Aesius toe om de spreuken te geven. Om hopelijk de spreuk der wijsheid te krijgen en meer... Of Hotis, wie zei ik dan? Aesius. Oh, nee, dat gaan we niet doen. Dat gaan we absoluut niet doen. Ik hoop niet dat Aesius er is. Nee, sorry, ik versprak me. We gaan naar Hotis om daar de 4 briefjes in te leveren. Om de spreuk der wijsheid hopelijk te leren. En ja, ik zou wel wat meer antwoorden willen over die broer. En hoe dat nou allemaal zit. Ja, we hebben hem ook al een tijdje niet gezien, de paarse magie. Misschien moeten we hem ook weer eens opzoeken. Ik denk dat dat een heel goed idee is. Dames en heren, ik wil jullie bedanken voor het kijken. Smash dat duimpje omhoog. En check dus ook even die video waar we Classic Minecraft hebben gespeeld. En natuurlijk de laatste 1.14 survival video. Je kan het allemaal vinden op mijn kanaal. Klik gewoon even op mijn hoofdje hier onderin. En dan kom je op mijn kanaal. Daar vind je alles. Heel erg bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer, mensen. Doei doei. Ciao.